In natuurgebied de Oude Veern wordt begin september uiteenzet met de berging van een Engelse Lancaster bommenwerper. Dat vliegtuig waart in de Tweede Wereldoorlog deelhellen door de Duitsers. Het tastel moet burgen worden omdat het op het plak van de Oud-Dwinger leidt. Dat is het jettere stwart van Ljouwert en die moet saneerd worden. En een van die dingen die we doen is dan een damwand om de oude stortplaats heen slaan. En waar we achter kwamen was dat er een vliegtuigwrak uit de Tweede Wereldoorlog precies op de plek lag waar die damwand geslagen moest worden. Het is gebruikelijk dat als je een plek waar zo'n vliegtuig ligt een andere bestemming geeft, of je moet iets doen zoals sanering, dan ga je het vliegtuig ruimen. Anders hoeft het niet, want het is ook een bescherming van grafrust als je iemand laat liggen of een vliegtuig. En in dit geval wil de familie het ook graag. Dus dan is dat alle reden om te zeggen, dit gaan we netjes doen. Het tastel hier op het moment dat het deel kwam zo'n Engelse bemanningsleden aan boord. 5 konden het tastel met een parachute verlitten. Hoe de oren twa is neer duidelijk. Het kind dus wezen dat de stoffelijke omskotten nog in het vliegtuig zitten. Het veromvien is een wichtige zaak voor de luchtmacht. Nou, ik denk dat iedereen zich kan indenken dat als hij een familielid heeft dat vermist is, dat dat een open einde is. En het is heel belangrijk dat mensen dat uiteindelijk kunnen afsluiten. Hoe lang dat ook geleden is, maar dat geeft toch een heel erg grote voldoening als dat mogelijk is.